Dat was niet nodig. Dat was wederom niet nodig. Ik zeg toch dat ik nog veel leren moet. Op een of andere manier dacht ik dat ik nog in de basis aan het vliegen was, maar ik weet niet. Doeg. Awesome! Perfect, hè? Ik weet niet of jullie dat gezien hebben, maar er kwam gewoon een rover aan, joh. Ik dacht dat is een duif of zo en daar vliegt een duif bijvoorbeeld. Ik weet niet of jullie hem zien, maar daar vliegt een duif. Dus ik denk, die is bij de hand. Maar toen ik nog even goed keek, was het gewoon echt een rover. Hij zit boven de boom. Hij is nou daar weg aan het gaan. Daar vliegt hij in de verte. Hij was nog eventjes aan het koekeloeren. Koekoek, koekoek, koekoek. Dat is een andere vogel, toch? Ja. Hij was wel een koekeloeren in ieder geval. Dat weet ik zeker. Beetje poetsen. Het is allemaal... Misschien niet meer wat beter. He took off, dus laat me nog een keertje proberen. Ik heb nog een beetje stroom in mijn batterij. Heb jij het ook gezien? Ik ben dubbel op aan het filmen, dus niet... kijk, we filmen elkaar nu. Dus spannend, spannend. Oh, niet omvallen. Nou, gaan we weer, ja. Als jullie hem zien, zeggen, hè, want dan vlieg ik weg, hoor.
Ik weet niet wat ik heb vandaag. Het is niet een van mijn beste dagen. Oh. Oh, zie je dat? Ik kreeg hem nog even een klap op mijn eigen kwartkop. Hij zei, wat doe je met mij nou? Ik weet niet hoeveel power ik nog heb, maar let's try. Maximal.